Alle jaren wordt er in maart rondom repeteerd voor de Matthäuspassie. Maar dit jaar bleef het op een soort plakken stil, door de corona. Ja, je dit? Achter de schermen wordt likwijls het werken aan een nieuwe Frieske passie die door een jaar in première geest zal. Het gaat om een volslooiend nijstik, schreeuwend door Epidam en op muziek zetten door dirigent Gerben van der Veen. Jeder, in 2016, wie dezelfde dirigent ook belutsen bij een bijzondere uitviering van de Matthäuspassie in Friesland. Dit is een verhaal over meesken uit een Lieds isoleerd lezend dorpje die in de oorlog rekken worden door muziek. Door klanken en woorden die het zo goed worteld zitten dat ze generaties later nog heel tijd inspireren. Het verhaal van een dirigent en zijn muzikale DNA. Ja. Stop, stop. Nou, dat dek ik nu daar. Ja. Ja, oké. Nou, voorbeeld de eerste keer zoet. En hoop dat het dood. Probeer, test. Omgekeerd. Ja. Goed, goed. Mooi. De Matthäuspassie van Bolzert. Het is een begrip in Friesland. Geen enkel oorplak heeft zo'n lange en rieke Matthäus-traditie. Nergens heeft de invloed ervan zo groot west op koren, dirigenten en muzici. Maar het succes en het niveau van de Bolzerter Matthäus wie er nooit west zonder één vrouw. Een vrouw die in de oorlog de bewoners van dat Lietse dorp koppen rompte daar een bijzonder barndreu. Nou, 24 jaar later brengt dirigent Gerben van der Veen die skierdens wet te libben, maar een muzikale reconstructie van dat bijzondere barn van Doe. Een ode aan de Matthäuspassie van Abigeer. Ja, dit weer het harmonium van mijn huid. En dat stond bij u in de huiskamer. En wij als jonge band hebben er altijd op spelen. En mijn huid had het al heel betiet, had het ergens gekocht. Of dat weten we eigenlijk net met de achterheen. Maar
Het is in zijn leven had het een hele centrale rol spelen. Hij had hem in omke opleiding in het begin. En letterlijk hebben wij als band er al je les op hand. Het gezin kon er net omheen. Nee, we konden net omheen. Letterlijk zuiver haast. Naast de etenstafel wie dit eigenlijk zuiver de centrale plak in de huiskamer. Net zo heel goed de huiskamer, dat vind ik al heel gauw staan natuurlijk. Maar ja, je was op spelen, je was op oefenen, je was bij zang. De zang kwam altijd bij je te repeteren. In de week geloof ik. En dan zal je hard vast wel meespelen hebben op het harmonium. De koorpartijen zie je wel op oefenen wijzen. Van allerhande dingen, ja. Wie is toch van de band degene die het lauwst achter het harmonium kroop? Dat denk ik achteraf is het wel, ja. Ja, ik ben er dus de eerste die hier echt mijn orgel verder geënt is van alle band. En hoe dat ze geen weet ik niet, maar ik ben uiteindelijk degene die het echt orgel studeert heeft, ja. Dan viel dus die goede plak achter dit instrument. Helemaal, ja. Ik vond het prachtig om daarmee te experimenteren en dan al die verschillende registers, wat voor kleur hebben ze nou en ja, hoe klinkt dat en hoe mooi dat combineren en ja, ik kan me al een keer helemaal uit elkaar hellen. Ik denk net dat ze thuis zijn op dat moment en ik weet al, nou ja, ik hier maar een paar schroefjes oorhouden. Die zou ik wel ergens vet moffelen, hè? Maar ik vond het natuurlijk prachtig om te zien hoe zo'n ding in elkaar zit. Ja. En dan kreeg ze hem weer onder praat. Ja, hij doet het gelukkig wel, ja. Ja, geweldig. Dus je moet ook naar voren nog. Ja, en ambitie, zo. We nemen mij naar de reconstructie van de Matthäus. En normaal broekje bij een Matthäus broekje een kistorgel. Maar goed, in de oorlog, want daar gaat het natuurlijk om. Hier hebben ze net zo'n instrument van hand in hand. En naar alle gedachten hebben ze dit instrument broekt. Dat weet ik net helemaal zeker, maar die kans zit er wel in dat ze dit instrument broekt hebben. Omdat mijn huid, dat ik of in zong of ik spelen het. Maar ze hadden een vaste daarvoor broek. Dus hij komt nog wel eventjes, nou goed zantig hier letterlijk, komt er wel even niet een oude functie waarom. Maakt het dat de cirkel weer om? Ja, dat kan je wel bezien, ja. En vooral omdat mijn hart natuurlijk, dat ik heel sterk bij belutsen wien. En dan komen die verhalen ik van bij je boven en zo. En ja, dat vind ik wel heel bijzonder dat dan krijg dit instrument dan weer daar komt. Ja, heel mooi. In deze vrouw groeien Gerben zijn ouders op en krijgen ze ongeveer een 30 verkering. Beide zongen ze in het Abbegeester koor Eendracht. Maar dan breekt de oorlog uit en verroert er een soort. Ik op het platteland. Al vlug wordt Abbegeer een taflechtsoord voor onderdoekers. Nou, in de oorlog is hier bekend in Abbegeer. Ik heb ergens gelezen van er zijn 50 inwoners en 100 onderdoekers. Dus dat is ook wel heel bijzonder. Dus aan de ene kant is het een hele sluit gemeenschap geweest. Maar aan de andere kant stonden ze blijkbaar ik iepen om te helpen bij het koor. Er komt de Jota Duinaar zo'n een plak van 50 inwoners die 100 asielziekers opneemt. Dan hebben we de kat voor in gediend, denk ik. Maar blijkbaar koer dat toen wel. Dus ik wel een soort moment bereid om elkaar te helpen als de echte knieper op een schiene kwam. Maar het binnen net alleen nog onderdoekers die het in Abbegeer een veilige haven vinden. Gerben zijn paken, Sjoerd Bergstra, is op dat stuit voorzitter van het koor. En hij schreeuwt in zijn memoires: Er kwam voor onvoorziene tijd versterking in het ledental. Op Abbegaarster Ketting kwamen een paar families terecht uit het westen. Een arts met echtgenoten en nog een intellectueel. En op de Stoterske Tille het echtpaar Gerritsen. Deze mensen wilden de oorlogsbui liever op het Friese platteland laten overdrijven. Ze waren allemaal muzikaal geïnteresseerd en georiënteerd. Dit binnen unieke beelden uit die tijd van het echtpaar Frits en Jonne Gerritsen. Een antroposofisch stel uit Den Haag die in de oorlog in haar vakantiehuis in Abbegeer weeën. Jonne is muziekdocent en net van plan om stil te zitten, wiel ze in ballingskip leeft. Maar in eftergroen vol klassieke muziek en sterk beïnvloed door de antroposofische leer van Rudolf Steiner, hoopt ze van weerde te wezen van de Abbegeerster Mierskip en de Jonge Rijn.
En die kans docht hem ook gauw voor. De eigen dirigent van het koor hier, de meneer Hoekstra wie dat, die vond het eigenlijk te noordelijk om alle weken hier uit Verzuin op een fiets in de oorlog, in de winter, om hierheen te fietsen. En het koor wordt toch vanzelf wel graag terug repeteren. En mijn paker, die weer voorzitter van het koor, hij wist dat Sjane Gerritsen muziek studeert hier. Dus hij is naar het dag en hij had vregen als zij het koor leerde voor. Toen hadden de 41 een Christconcert houden hier in deze kerken. De week daaropvolgende was het weer zangavond en had onze directrice ad interim alweer nieuwe aspiraties. Ze stelde voor om de koorzangen van de Matthäus Passion in te studeren, ten einde op Goede Vrijdag een uitvoering te organiseren. En zie daar, ook hiervoor wist ze ons enthousiast te maken. Zo gingen we met nieuw elan aan de studie en repetitie en er werd intensief gewerkt. Nu wil ik nog even naar die krankheid. Nou, ik vermoed dat ze nog nooit van de Matthäus Passion hadden. Maar goed, toch haar enthousiasme bij ze blijkbaar toch wil rekken. En hebben binnen het avontuur omgegaan. En hebben op 3 april 1942 hebben ze hier de Matthäus Passion uitgevoerd. Maar het koor hier van Abigail. Ik vind het een heel bijzonder gebeuren, omdat ik het heel apart vind dat ze in St. Kwartskov-Ketiet de Matthäus ingestudeerd hebben. Dat ken eigenlijk haast net in St. Kwartskov-Ketiet, maar mensen die de Matthäus helemaal net kennen, geen Duits kennen, geen notenlezen kennen. Ik vind het nog steeds een wonder eigenlijk dat ze dat vark ook kregen hebben. Ze moeten wel alle jongen gerepeteerd hebben. En er zijn genoeg koren wist in Nederland, die hadden haast een jaar gediend om de Matthäus in te studeren. En ze hebben het in 3 maanden gediend, van januari tot maart van 1942. Maar goed, op een manier hebben ze het blijkbaar toch vark ook gekregen. En toen hebben ze hier op Goed Vreed 42 hier de Matthäus Passion gediend. Boukje Landman weer bij de uitviering van 1942. Ze is nou 93, maar ergens nog altijd dat famke van jochentje dat doe in het circus ziet. En de enige die dat nou nog vertellen kan. Nou, Boukje. En dit is in de oorlog, Oh ja. de week 18 hier. Ja. En dit is mijn man, nou, de weer ik 18 denk, want we hebben foto's uitwisselen. En je bent niet in de oorlog getrouwd? Of verloofd? Ja. Nou ja. Het was een knappe zangvereniging toen. Maar hoe vol het er nou lid van wie, daar weet ik niks van. Want ik woon er net op natuurlijk. Je ging er net op? Nee, ik wie van scheren. Dat kon je dat net naar Abigita. Oh, oké. Oké. Het was er bij ons verkeringstijd, nou. Ja. Ja. En weet je, als er een orkest bij je, kan je dat nog herinneren? Of wat er een PM's die mij spelen? Nee, dat kan je eigenlijk net meer herinneren. Ik weet nog wel, we hebben in circus zitten. Dat nog. Oké, dat wel, ja. Ja, dat weet ik nog. Ja, want zoveel mensen kennen het in die circus, want het is net zo vreselijk. Het is weer bomvol. Weer bomvol. Ja, het weer bomvol. Ja. Als je de mensen met koetsjes uit steeds kwamen met Sabbat heen. Kijk, het wie een happening, nou, dat Matthäus, jongen, nou, dat weet toch iets fantastisch, nou? Oké. Ja, dat erop de 4. Mijn man die zei, we gaan erheen. We hebben een verkering nou? Ja, we gaan erheen. En het werd gewoon een heel indrukwekkend gebeuren. Ja. Bijzonder. Ja. Weer heel bijzonder. Zo. Toen voor uw gevoel. Ja.
De zondagen voor Pasen werd in de omliggende dorpen in de kerken bekendgemaakt dat op de avond van Goede Vrijdag de vermaarde Bach-passion zou worden uitgevoerd in Abaga. In haar laaiend enthousiasme had mevrouw Gerritsen ook daarvoor gezorgd. Omke, je weet hè? De jongere broer van Gerben zijn mem, Gerben Bergstra, wie 8 door de Matthäus in Abegeer uitvierd waard. Hij zou later ook dirigent worden en ook de Matthäus Passie vaak uitvieren. Wie het nou in de oorlog, wie het nou, doet hij even het eerst die Matthäus doen, wie het nou een soort moment, we zijn even los van de moeilijke tijd, dat we even wat vertier hebben, om het nog maar even zo te zeggen. Of zit er ik nog wel een diepere gedachte achter dat het een stukje troost joeg, hoe leefde dat hier? Want een paar keer kenden zal dat het vast wel over de hand hebben. Dat zou best wel eens kennen, maar daar heb ik eigenlijk niks van merken. En daar heb ik nooit hoe je het dat er in die zin hoe praten is. Maar dat zou best wel kennen. Ja. We zitten hier, kerkelijk zitten we hier in een orthodoxe hoeken. En dat leefde hier wel. En zo'n Matthäus Passion. En dan praten we erover hoe dwars zij dat om in de tijd van oorlog maar zijn Duits werkje te komen. Maar ik denk juist wel dat die muziek van Bach de mensen wel terecht bracht had. Ja, ja. En dat ze daarmee zo gemakkelijk zongen konden en dat ze het zongen wonen. Want dat de muziek van Bach dat wel bij hen erin bracht had. Dat loopt best. Ja. Hoe ziet nooit zo'n niveau krijgen en heeft nooit zo'n impact in deze regio. Nee. Daar ben ik me eigenlijk van overtuigd, ja. Maar ik bedenk me nou nog even wat oors. Denk ik dus dat de taal van de Matthäus-passion, de woorden die te beroemd worden, dat zijn dezelfde woorden die ze uit in de kerk niet hebben. Dus het wie voor hun in Safir helemaal net vreemd. En het verhaal van het versterren van Jezus, dat weer zo bekend bij hun. Dus dit spreekt hun enorm aan. Ik de bewording vooral. De emotie die erin leidt. Ja, ja. En die was uit, jaren ze die taal ik op de preekstoel. En ik denk dat ik daarom het zo gemakkelijk hier intrek kreeg. Uit de wijde omtrek kwamen mensen per fiets om het gebeuren mee te maken. De kerk raakte propvol. Jammer dat sommigen, waarschijnlijk ongeveer 50 personen, een vergeefse reis maakten omdat er per se geen plaats was te bezetten. Na alle inspanningen die aan het gebeuren voorafgingen, waren we dankbaar en voldaan over het slagen van de uitvoering. Er werd bij de uitgang een collecte gehouden en uit de opbrengst bleek dat de mensen het als een ontroerende impressie hadden ervaren. Sjonne Gerritsen hier de goeie snaarrekken. In spannende tijden joeg zij de meerskip jacht. Misschien nog wel wichtiger, een gevoel van vrijheid. De vrijheid om te genieten van kunst. Het wie voor Gerben zijn ouders misschien wel het mooiste moment van haar jeugd. En ze rekken ik haar een been onder de invloed van de muziek. Door alle verhalen kregen de Matthäus van 1942 haast mythische proporties. Toch zie je er wat dat Gerben zijn mem altijd was zitten het. Ik ken natuurlijk van mijn mem, ik een soort verhaal niet hoe de meteen dat ze dit oefenen hebben, dat ze intensief oefenen hebben. Ik op stoot te getillen en zo en van mijn huid ik. En wat me was opviel, dat ook dan altijd we dan naar een uitvoering wisten en daar wie eigenlijk de alt wie eigenlijk nooit goed genoeg. Wie altijd heel veel kritiek op de alt-solist. en heb ik letterlijk wel begrepen van zijn we eigenlijk stand-by om die aria's te zongen bij de eerste uitvoering hier. Maar goed, toen kwam er op het moment suprem kwam er toch een alt uit het westen waar. Ja. Het omgekeerde wat van mij kregen dat ze daar vreselijk teleurgesteld hoe wie of... Nou, daar heb ik net zo volle van merken. Maar ik wel dat ze al die aria's zongen. Ja. En je mij meer een goed gehoor. Want ik weet wel, de A van de Halbo, de koers 6 jongen. De koers midden in de weggermaaid, en jong die toon hebben. Die is helemaal in de Holland. Dus ze heeft een goed gehoor en ze sloeg het ik op. En ze kon natuurlijk al die aria's. Ja. Ik die hier zo gestudeerd. En omdat ze dat zelfs kent,
dan ben je kritischer op was die jaren Christ. Ja. Dus ik kan me dat best wel voorstellen dat je mij altijd een kritiek hebt op de alten. Ja. Want zij zo het in haar beleving krijgt even anders man. Ja, ja, ja. En dat is van ieder persoonlijk. Je kan alleen nog zo goed leren en nog zo goed lezen krijgen hoe het moet. Maar als je er op dat moment stiest, dan moet het eigenlijk zo wezen dat het zo doet dat het op dat moment veelt. En dan komt het even oer. ja. Anders is het erachter, dan komt het uit jezelf uit. En dan moet je alles wat je ompraten is en leert is, dat moet je eigenlijk eens even vergeten. Ja. Je hebt er helemaal iets te water en er een ja. Dan krijg je de eerlijkste uitvoering, vind ik altijd. De Matthäus in Abegeer was zo'n succes dat Jonne Gerritsen de uitviering in 1943 naar Bolzert verhuisde. Daar, in de Martinitskerken, wie volle meer plak dan in de Krappertskerken van Abegeer. De Matthäuspassie in Bolzert waard, troch haar, een traditie die het joertedij nog elk jaar plak vindt. Abegeerster Lolke Otter, die als liedse jongen net naar de uitviering in Abegeer mocht, wie er in Bolzert betiid bij. Dat koorke, dat wie hier. En dan kwam mijn zuster op. Ja, ja. En die zong dan thuis die Koran. Ja. En dan zong ik het waar de stem aan. En dat vond ze prachtig. En toen die uitvoering, de eerste keer in Balzert weer. Toen hier ze mevrouw Gerritsen vragen, maar mijn broerke bij mij, naar de generale. Nou, dat stier ze daar. Dus toen ben ik voor het eerst naar de Matthäuspassion geweest. Nou, het was een oorlog, dus de fiets op kussebaan, de hoge hoed die viel dan net zo lekker meer toen wij in Balzert winnen. En dan ik nog op die hoge banken zitten, dat ik wel eens even, hek me eens even delen, jongen, even lang uit. Ja, dat weer een belevenis toen. Nou, en na dat tijd, dan gingen we er altijd heen. Ja, dat hier wat, dat woon je maar een beetje. Nou, dat weer echt, ja, ik vond het prachtig. Ik ben er nou misschien wel 50 keer in geweest. Ja, ja. Ja. Dus, en elke keer vond ik het mooi. Nou, het weer elke keer, ja, fantastisch, werkelijk weer. En wat fascineerde je daar zelf? Wat? Nou, het jongen. Ja, het jongen. Ja, absoluut, het jongen. Daar ben ik, maken die van Hertse Rijn, nou, dan hiek de trend in eigen. Zo'n mooie aria vond ik dat. Nou, er weer wel eens hier mijn vrouw een tekening maken, deze vindt Lolke niet mooi. Dat weer in de door aria, nou, daar weer net zo volle, zit net zo volle variatie in. Toen hier ze dan maar padlet bijzetten, Lolke vindt deze aria niet mooi. Oké. Nou ja, dan zul je de andere kant eens even uit. Ja, ja. Maar over het algemeen, ja, ik heb er altijd werkelijk verschrikkelijk van gedaan. Vijftig jaar later hoopt het Gerben, hier in Abegeer, op te roepen wat zijn ouders er in de oorlog mooi maken. En dat mooi een koor dat van de helft uit familie bestaat. Al je meisken met hetzelfde muzikale DNA. Je hebt bepaalde families, daar zit het er gewoon in. En daar gaat iedereen mee. En zo heeft ik bijvoorbeeld ik wel in de fanfarewereld ook bijvoorbeeld bepaalde korpsen die staan op het dorp. En er zijn 12, 3 families. Ja. En als er deksel, als die 1 of 2 er voorbij valt, dan gaat het niveau van zijn korps soms ook helemaal naar onder. In de sportwereld is dat ook. Ja. Maar het had er bij u altijd maar niet zitten. Ja. Er waren een soort zongen bij u. Want hij ik net vaak achter het harmonium toe zitten. En dan weet je naar Jelloerke, allerhande vijfjes jongen kun je nog zingen, zing dan mee. En al die honderd geestelijke liederen, niet allerhande bundels. Hè, zijn we dan, wat er dan zijn, nou, we hebben een Jelloerke lekker zongen. Want het is natuurlijk bolsa. En dat wordt hoe de dijk geprogrammeerd. Meestal jong, want het verzet de zin. En je kent er mentaal bij het zien. Ja, ja. Maar dat hebben wij altijd wel dienend. En dat klopt wordt het weer.
Zo wie het een muziekdocent uit Den Haag, die de jongerui van Abbegeen omkrieten de eigen iepenen met haar culturele kennis en muzikale ambities. Het shitje dat Jonne Gerritsen in Abbegeen plonte, zou later ik op een soort orenplakken te bloei komen. Wat zei je net in de kwartskofferie dat ze hier wist binnen, wat ze hier al hier van invloed uitoefenen hebben. Dat is eigenlijk ongelooflijk te zeggen, maar nou, het zien 11 hier wennen. Ik ben in 41 hier gekomen en ben ergens begin 50 jaar bezig weer veromgegaan uit Den Haag. Maar had een enorme indruk hier achterlaten. Hier de Matthäus-traditie van Bals het al even niet hebt. Maar ze had ik 4 jaar mensen muziekles jong die het in de Friese muziekwereld. Ik ben een hele goede invloed handhaven. Ik heb leshand van Jan Veninga. Nou, hij had ik leshand van haar. Dus ik ben dus indirect een leerling van haar. En die 4 jaar mensen die zij lesjong had, die hebben een heel soort dingen ondernomen. Er is een muziekschool in het muziekschalen oprichten. De Oor heeft een heel soort muziekkorpsen oprichten. En de Oor heeft een heel soort koren dirigeerd. Dus ze hebben een enorme invloed hier aan. Dus het is eigenlijk ongelooflijk dat in St. Watskov dat die mensen zo'n invloed hier hand hebben. Ja, ik hoop dat ik dat gevoel pakken kan van een beetje snappen en begrijpen hoe het hier in de oorlog ging. Maar hele beperkte middelen. Want er is maar een liedskoor, er ben maar 3 van een saxofonist. Ik heb maar één orkest. Er is maar 1 hobo in plaats van 2 hobo's. Maar dat het toch eventjes, die mensen toen in 42, die binnen ik rekken door de muziek. Dat is de kracht van de muziek. Dat het dus net altijd luidt om dat alles perfect is. En dat de omstandigheden optimaal binnen. Maar dat je dan toch die muziek snappen kennen. En dat toch de essentie van die muziek van een deel ervaren kennen.